De Keniaan Jonathan Mayo heeft de 14e editie van de Scania Zwolse Halve Marathon gewonnen met een tijd van 1 uur, 1 minuut en 1 seconde. Hij kwam daarbij net iets te kort voor het parcoursrecord. Eerder die avond stonden er naar schatting 4500 lopers aan de start van de Waving 4 Engelse Mijlen. Mijn dochter die loopt mee vandaag. Mijn zoon loopt mee met de 4 mijl. Trots gevoel? Ja, absoluut. Ja, ik ben heel benieuwd of ze hijgend en puffend over de lijn komt. Ik vind het geweldig. En vooral omdat ik dan ook mee mag doen aan het maken van een filmpje voor Time for Heroes. En dat is voor de ziekte van Duchenne. Mike, die moet er zo meteen nog langskomen. Die is directeur. Die zit zelf in een invalide wagen. En die doet mee. En nou goed, daaromheen wordt er zijn er vele sponsoren. En die allemaal een goede bijdrage leveren aan deze marathon. Het weer is fantastisch. Mensen zijn in een goede stemming. Ik denk dat ook vanaf gisteravond komt natuurlijk met zo'n 5-1 uitslag. Dat is ook niet in een paar uur weggewerkt. Maar het gaat fantastisch, ook in de voorbereiding. Tot nu toe zitten we goed in de planning. Een uur later vertrokken de 4000 deelnemers aan de Scania Zwolse Halve Marathon. Ja, ik hè? Ja. Ja. Lukt het? Ja, ik wacht tot mijn vader langskomt, maar het duurt even volgens mij. Ja, het zijn er zo'n 4000 mensen die er voorbij moeten komen. Ja, ik ben al 3 minuten aan het filmen, maar hij is er niet voorbij gekomen. Dus ik wacht nog eventjes. In de binnenstad waren duizenden belangstellenden op de hardloopfestiviteiten afgekomen om de deelnemers toe te juichen. Oh, het is geweldig! Zeker wel. Ik kom elke keer kijken, elke keer even een paar foto's maken. Voor op de website, alle mensen uit het dorp die meedoen, probeer ik op de foto te zetten. Ja, schitterend. Beste Zwollenaar van de Scania Zwolse Halve Marathon was Arne Mulder met een tijd van 1 uur, 11 minuten en 13 seconden. Ja, ik heb niet zo lekker gelopen. Ik kwam niet echt lekker in mijn ritme. Maar ik wilde hem natuurlijk niet opgeven. Het was hartstikke mooi. Al het publiek langs de kant, mensen schreeuwen. Dus ik heb gewoon mijn tempo aangepast op hoe het wel ging. Mooi weer. Goeie sfeer. Echt geweldig. Het zit erop. Ja, het zit erop, man. Wat een ervaring, hè? Oh, jongen. Wat... Top, alles. Weer zat mee, jongen. De sfeer, muziek langs de lijn, de aanmoediging, jongen. Top, top.